Hoe gaat het met het project? Nou ja, dat is juist het. We staan nog boven water, dus ik ga wel een goed zin. Ja. Op internet en alles staat van het schip zinkt, maar wij binnen nog. Ik bedoel, als er water in staat, dan is het nog net zonken. Dus, maar goed, dat is een beetje een kwestie van definitie. Maar het klopt, er zit water in het roem en we zijn eruit aan het pompen. En we zoeken nu naar een oplossing van, nou ja, we moeten erachter komen waar het god zit. Of misschien is er wel een squatje ontstaan bij het hijsen, dat gebeurt. Dat kan gebeuren. Dus we zijn nu druk douane met het zeggen van wat moeten we en hoe zullen we dat aanpakken. Want het is gewoon heel moeilijk om een lek te vinden als er al hier water in zit. Dus misschien moeten we er wel even uit. Maar wie het net te voorspellen wist, een lek in een papier-maché aan boord? Dat wie te voorspellen wist en daarom zie ik direct mijn grote glimlach zeg van nou ja, de hoop wie van dat het net gebeurde. Maar het is zo'n onderdeel van het hele verhaal. En juist er wie ik zo'n feest. Ik bedoel, nou ja, dit is fase 2. Daar heb ik rekening mee houden. Ja? En ik ga zijn van ik wil mij op reis. En dat stiert nog steeds. Ik wil mij op reis. En dan leidt er maar eens een stuk papier uit. Dat maakt het net zo volle uit. Maar hij moet net lek wezen. Zo'n schip, een voorwaarde van een schip is dat er binnen droeg is. Hij loopt wel heel heeg op het water, hè? Nou ja, dat wetter, dus het is eigenlijk het erg. Een beetje ballast kunnen we wel broeken. Nee, maar dat klopt. Hij leidt heel hoog op en hij mat ook jipper. Het is ook wel de charme, dat het een soort, ja, hier kom ik al aan boord worden is. Maar hij kent jipper, dus hij mat ballast in. Hij is ook volle lichter dan we tochten.